I'm not fat if I'm in a class at Suas van aardskap. Oh, honey, I can't hook me to run me on a class of hun. Wat zing maar. Honey, go en wel eens dan een verkeerde team zo win. Mission critical! Yeah, Rosa, come and do this. Iona, come and do this. Oh, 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 oh. Charlotte, where you at, child, dude? Just, haha, come you. Honey, I'll see it, come on. Honey, I'll miss her in carriage, I can do it. So what should you show the song? Yay! Let's ridiculous! Shout it out, honey. Wow, hij zit meer verlaat van SGG in is. Well, show me kim een nieuwe. Time. Patty, Joe. Doei. Iona! Goeie. Hou wie jacken van de kern. So, how? Hij kent naar hoe shisha, dan mag de naam kwijt naar Angine. Het gaat als shisha wie Udema. Sean, last miss idea. En koelen we een droog melk. Well, Chiclisabone! Yay! Hehe, hoe je? Hij wordt graag dat ik je over zo'n topic in je. Zo, je houn. Wordt graag. Ew, shit kaka houn. Yay! I guess can you really? Als je een dog de nature in je. Has this second penny hoor fit aan? Zoals je er vallen de nest. Hij meer varken ma. Wat zing maar. Hij meer giri bij de koningin wil klasse schaak. Hij meer goed wedden er zo'n glusset zus hen in our school. Nisha, pitjach.